Lisa, je kijkt naar Enterprise Me TV. In deze aflevering heb ik iets heel bijzonders. Ik ga namelijk iets doen met het nieuwste boek Happy Life van mijn lieve vriendin Masha. Ik heb deze persoonlijk van haar gekregen. Daar ben ik echt waanzinnig blij mee, want het is echt een van de mooiste en behulpzaamste boeken die ik heb gelezen. Ik kan het je van harte aanraden. Ik geloof dat nu de derde druk of de vierde druk, hij gaat zo waanzinnig. Hij is zo snel uitverkocht. Ja, ik kan niet anders zeggen dan dat ik echt waanzinnig trots op de ben. Een van de dingen waar ik zelf heel humbled over ben en gewoon ja, dit boek nog meer koester, denk ik, is Masha had van tevoren een aantal mensen gevraagd om feedback te geven op haar boek. En ik was een van die mensen, echt een waanzinnige eer om dat te doen. En ze blijkbaar vond ze dus mijn feedback zo goed, dat ze mijn hele mail integraal in het hoofdstuk feedback heeft overgenomen. Nu zegt zij ook, en dat vind ik ook waanzinnig belangrijk, dat je als je feedback vraagt, je hoeft niet alles over te nemen. It's okay, weet je wel. Je pakt er gewoon uit wat je wil gebruiken en de rest mag je gewoon naast je neerleggen. Is helemaal prima. Een van de dingen die ik haar teruggaf toen ik dit boek aan het lezen was, was hé, weet je, ik mis wetenschappelijk onderzoek of in ieder geval onderbouwing van wat je zegt, wat zijn je bronnen en dat soort dingen. En toen zei zij heel terecht, ja, weet je Yves, dat is gewoon niet mijn ding. En dat ja, ik heb naar mezelf gezworen dat ik dat naar mijn studie niet meer zou doen. Perfectly fine. De reden waarom ik dit zei is omdat Masha een ware natural is. De dingen die zij vertelt, kijk, ik ben dan zo'n nerd, hè. Ik lees gewoon superveel. Ik vind psychologie waanzinnig interessant. Ik vind sociologie super interessant. Weet je, al die wetenschapsgebieden, ja, ik vind dat, ik ben gewoon een nerd. Ik hou gewoon van leren en ik hou gewoon van wetenschappelijk onderzoek. Maar wat ik zag toen ik dit boek aan het lezen was, dat heel veel dingen die zij zegt, daar is wetenschappelijk onderzoek bij. Of daar zijn experts die daar iets over zeggen. Ik vroeg aan haar van, vind je het leuk als ik zeg maar die dingen erbij zoek en daar iets ga vertellen? Ze zegt, ja, superleuk, bla bla. Zo waanzinnig lief. Dus dat ga ik doen in deze aflevering. Ik heb een aantal hoofdstukken eruit gepikt. Dat zijn de hoofdstukken van hobby naar werk. Een van de meest interessante dingen, ook zeker voor mij om te lezen. Vriendschap, ook waanzinnig belangrijk, ook hoe je leven leidt. Ik heb natuurlijk happy zijn eruit gepikt. Daarbij ook vision board. En als laatste dankbaarheid, want dat hangt echt waanzinnig samen met gelukkig zijn. Dus let's go, dit is wat je kan verwachten in deze video. Ik ga beginnen met het hoofdstuk van hobby naar werk. En Masha zegt hierover, is er iets wat je eigenlijk veel leuker vindt dan je werk? Denk daar eens over na. Denk goed na. Wees eerlijk tegen jezelf. Wat is hetgene waar jij ultiem gelukkig van wordt? Iets wat je iedere seconde van je leven zou kunnen doen. Ieder moment dat je wakker bent. Ga nu eens voor jezelf na hoe je ervoor zou kunnen zorgen dat jij deze hobby 24 uur per dag zou kunnen uitvoeren. Dit is iets, ik denk dat vele vrouwen en zeker ambitieuze vrouwen ervan dromen om van iets waar ze waanzinnig over gepassioneerd zijn. Nou, bij mij is het echt voeding en nou niet sporten, maar wel heel erg veel boeken lezen en weet je, heel veel ambitieuze vrouwen ondersteunen om daar je werk van te maken. Maar wat is daarbij nou belangrijk? En ik ging even googlen making a living from your passion en ik kwam uit op een Forbes artikel. Nou, Forbes is een super belangrijk zakelijk tijdschrift. Daar kwam ik uit op het advies van Chris Gilbert. Ik weet niet of ik zijn naam goed uitspreek, maar dat geeft helemaal niet. En hij is de auteur van de $100 Startup. Nou, wat hij zegt is dat niet alleen die passie belangrijk is, maar, en ik lees het even voor, hij zegt, well, it's not about working less, manifesting riches or waiting for wealth to arrive at your doorstep. It's about making something, let op, that improves the state of the world or at least the lives of a small group of people willing to pay for it. It's about working more, but spending your time on the things you love to do. Een van de dingen die Mars zegt is, je moet gewoon werken voor geld. Geld groeit niet op je rug, je moet echt knetterhard voor werken. Maar als je er toch voor moet werken, zegt zij, zorg dan dat je iets doet waar je ultiem gelukkig van wordt. Nou, wat Chris zegt is, je kan niet alleen iets doen waar jij gelukkig van wordt, want daar ga je niet per se geld mee verdienen. Waar je wel geld mee gaat verdienen, is als jij iets doet waar jij waanzinnig gelukkig van wordt, maar ook nog eens het leven van andere mensen mee beter maakt. De formule die hij hiervoor geeft, die zie je hier in beeld, is passion plus usefulness is value. Dus jouw passie plus het nuttige daarvan voor andermans leven,
is de toegevoegde waarde. Daarvoor gaan mensen geld betalen. Hello, je vertelt dit nu, maar waar zijn je bronnen? Nou, die bronnen of de artikelen waar ik mijn feiten uit heb gehaald, die ga ik op Facebook posten. Als je het misschien niet weet, ben ik 2 weken geleden een Facebookpagina gestart. Omdat ik, nou, weet je nog, sowieso linkjes met jullie wil delen van de artikelen die ik lees. Soms ook gewoon super brainless nieuws over Kimye en wat zij nu aan het uitspakken zijn. Maar daarnaast ben ik bijvoorbeeld ook een challenge nu op dit moment aan het doen. Een 10-daagse challenge waarbij ik bijvoorbeeld al mijn maaltijden van die dag deel op Facebook. Facebook ga ik ook gebruiken om alle bronnen die ik in deze video heb gebruikt met jou te delen. Dus als je het boeiend vindt en als je meer wil lezen over de bronnen die ik heb gebruikt, want het zijn echt waanzinnig interessante artikelen. Dat zeg ik nu wel. Ik ben gewoon een mega nerd. Misschien vind je het helemaal niet leuk. Daarom maak ik ook deze video en vertel ik je er ook gewoon over. Maar als je het leuk vindt, ga dan naar Facebook, want daar kan je de artikelen vinden. Wat ik wilde vertellen is dus als je van je hobby je werk wil maken, het super belangrijk is dat jij een expert op iets wordt. Want mensen willen betalen voor experts. Waar we het over hadden, die toegevoegde waarde. Wil jij een expert worden in iets, is in 95% van de gevallen talent niet bepalend of jij wel of niet een expert daarin gaat worden. Wat is dan wel bepalend, vraag je je af. Dat zijn 10.000 bewuste vlieguren die jij maakt. En dat betekent dat, stel dat je iets aan het leren bent, het is niet voldoende om alleen te komen opdagen. Het is super belangrijk dat die bewuste vlieguren, dat je constant super geconcentreerd bezig bent met kijken naar wat je wel goed doet en wat je niet goed doet. Daarnaast is praktijkervaring waanzinnig belangrijk. Dat is bijvoorbeeld ook waarom artsen, voordat ze daadwerkelijk arts kunnen worden, coachschappen moeten lopen. Of waarom piloten een bepaald aantal vlieguren moeten maken voordat ze piloot worden. Maar wat onderzoek ook zegt, it pays off. En de reden waarom ik dit zeg is omdat er ook onderzoek is gedaan bij mensen die in de laatste levensfase zaten, dus vlak voordat ze overleden. En daar is een lijstje van gemaakt van de 5 dingen waar ze het meeste spijt van hadden, wat ze niet in het leven hadden gedaan. En een van deze dingen is: I wish I had the courage to live a life true to myself, not the life others expected of me. En hoe vaak komt het voor dat wij doen wat onze ouders van ons verwachten? Dat je doet wat je vrienden om je heen verwachten? Daar kom ik zo meteen op terug, want je vrienden zijn waanzinnig belangrijk voor hoe jij je leven leidt. Als je jezelf gelukkig wil maken en bijvoorbeeld jij wil met bloemen werken of je wil, I don't know, je wil fotolijstjes boetseren of zo, ga je passie achterna, because it pays off. Ga ik je nu meer vertellen over vriendschap, want daar heeft Masje ook een hoofdstuk over. En zij zegt hierover: vriendschap is belangrijk. Het is goed voor je persoonlijke ontwikkeling, omdat je in aanraking komt met verschillende visies op het leven. Door vrienden kun je nieuwe skills leren en uiteindelijk een beter persoon worden. Echt goede vrienden zijn moeilijk te vinden. En als je met iemand met zo'n intens goede band hebt, dat je diegene een beste vriend kunt noemen, koester die vriendschap dan. Het onderzoek wat ik bij vriendschap heb gevonden is de Longevity Project, die 1000 mensen van hun geboorte tot aan hun dood heeft gevolgd. En wat zij hierin vonden was dat: the groups you associate with often determine the type of person you become. Dus de mensen met wie je omgaat bepalen voor een heel erg groot gedeelte wat voor persoon jij wordt. Het zijn juist de mensen die zich omringen met vrienden, die het leven leiden zoals zij dat willen leiden, die het meest succesvol zijn. Dus als je bijvoorbeeld gezond wil worden, it pays off om jezelf om te omringen met mensen die daar ook heel erg mee bezig zijn. Hoe waardevol een vriendschap is, is eigenlijk niet in geld uit te drukken, maar ook daar is onderzoek naar gedaan. Daaruit blijkt dat het regelmatig zien van vrienden en familie $131.232 waard is. Daarnaast, dan ga ik weer teruggrijpen op die lijst van waar hebben mensen het meeste spijt van, vlak voordat ze doodgaan, staat daartussen: I wish I had stayed in touch with my friends. Wil je een gelukkiger leven leiden, dan zegt Harvard Happiness Professor Daniel Gilbert dat je best bet, dus het ding waar je het meest makkelijker mee gaat scoren, het regelmatig zien van je vrienden en familie is. Dus Mash heeft helemaal gelijk. Vrienden en familie zijn zo waanzinnig belangrijk en bepalen je leven voor een heel groot gedeelte. Zowel hoe je 1. Je leven leidt, maar 2. Ook hoe gelukkig je bent. Dus bedenk goed wat je met je vrienden doet. Dan kom ik bij een van de mooiste hoofdstukken en dat is happy zijn. Mars zegt hierover: ik heb door de jaren heen gemerkt dat het eigenlijk niet eens uitmaakt wat je precies meemaakt. Het gaat erom hoe je ergens mee omgaat. Mars en mijn vriend zijn mensen die waanzinnig, natuurlijk een gelukkig leven kunnen leiden.
Hoe natuurlijk dit is, kijk, dat gaat de ene persoon wat makkelijker af dan de ander. Maar in mijn feedback lees je ook terug dat ik het zo waanzinnig... Ja, ik weet niet, ik kijk er gewoon heel erg tegenop hoe waanzinnig positief zij met bepaalde dingen omgaat. Er zit ook een stukje in waarin ze vertelt over de diagnose PCOS die ze kreeg en hoe ze daarmee omging. Ja, dat is zo'n stukje, weet je wel, van life knocks you down. Hoe zij dat beschrijft en hoe zij daarmee omgaat. Ja, ik ben nog lang niet zo ver. Dit is voor mij, ja, dit is voor mij een van de leerzaamste hoofdstukken. Ik ben zo waanzinnig blij dat ze dit heeft opgeschreven. Ik praat hier ook heel vaak met haar over. Ik probeer altijd, zeg maar, te ontdekken, what's your secret? Nou, dat is de secret van hoe je ergens tegenaan kijkt. En op die lijst, ik kom weer terug op die lijst, van waar hebben mensen het meeste spijt van vlak voordat ze doodgaan, staat ook, I wish I had let myself be happier. Een van de makkelijkste manieren om jezelf gelukkiger te maken, want hey, kijk, Mars geeft gewoon supergoed advies, maar ik ga je ook nog eens iets vanuit de wetenschap en vanuit de psychologie meegeven als aanvulling daarop. En dat heet in de volksmond fake it till you make it. In de psychologie heet het de self-fulfilling prophecy. Nou, wat betekent dit? Als je een bepaalde uitkomst verwacht, dan ga je je daarnaar gedragen. Andere mensen zien dit en bevestigen jouw gedrag, waardoor jouw gedrag nog meer wordt bevestigd en de kans dat jij dat bereikt veel groter wordt. Nou, dat is de self-fulfilling prophecy. In de volksmond soms ook de law of attraction genoemd. Het is eigenlijk gewoon een psychologisch effect. Dat sluit ook wel heel erg aan op het hoofdstuk vision board wat Mars beschrijft. Want hoe erger je met iets bezig bent, hoe meer het een self-fulfilling prophecy bent. Dus dat gaat ook op voor geluk. Op het moment dat jij je gelukkig gedraagt en ervoor kiest om ergens positief naar te kijken, dan gaat het ook uitkomen. Andere mensen zien dat jij gelukkiger bent, stellen zich ook anders tegenover jou op. En je wordt er ook automatisch gelukkiger van. Nu wil ik ook nog een psychologisch stukje met je doen. Mocht je het nou echt heel moeilijk vinden om gelukkig te zijn, pak een pen. Ik wacht wel even, pak even gewoon een pen. En ik weet dat we daar altijd naar zoeken, want als je een pen nodig hebt, dan ligt die nergens bij de hand. Maar pak een pen. Heb je? Dan gaan we het volgende doen. Je steekt hem tussen je tanden en je bijt er al. Zo, keihard bijten. Echt keihard bijten. Werkt dit? Nou, toen ik dit... Ik las dit, zeg maar, in dat artikel. Nogmaals, dat komt op Facebook. En toen dacht ik, wee, ik ben happier. Gewoon out of blue ineens. Nou, hoe komt dat? Je hersenen registreren. En dit heb ik ook al in de video over de learnings van Dale Carnegie verteld. Die kan je hierna even kijken. Dit komt omdat je hersenen onbewust registreren dat jij aan het lachen bent. En daardoor voel je je automatisch happier. Doe je dit bewust, is het effect iets minder. Maar op het moment dat je dit onbewust doet, ja, dan werkt het gewoon waanzinnig goed. Heel eerlijk gezegd, stiekem, confession, ik doe dit ook met mensen op straat. Dus wat ga ik doen, 's ochtends, als ik bijvoorbeeld naar mijn werk fiets, 10 minuutjes fietsen of zo, vind ik het gewoon super leuk om gewoon random tegen mensen te glimlachen. Dus gewoon... Echt super random. En wat ik merk, hoe vaker ik het doe, hoe meer ik er een pro in word. En dat mensen ook echt super random mensen, gewoon die ik niet eens ken, die gaan zeggen, goedemorgen. Het eerste wat ze doen is... En dan gaan ze teruglachen. Zo mooi om te zien. En doordat zij teruglachen, krijg ik natuurlijk weer bevestiging over mijn gedrag. En word ik ook weer gelukkiger. Ja, is een van de kleine maniertjes die ik zelf toepas voordat ik naar werk toe ga om mijn eigen geluk te boosten. Probeer het eens uit. Het is echt super leuk om te doen. Gewoon grappig. In het begin voelt het wel een beetje awkward trouwens. Dat je zo... ik lach maar. Maar als mensen terug gaan lachen, dan ga je eigenlijk zelf nog meer. Dan denk je, yeah, it works. Een ander ding wat echt waanzinnig belangrijk is. En de reden waarom ik zeg waanzinnig belangrijk, is omdat bijna al het onderzoek naar dit onderwerp, het is een hoofdstuk in het boek van Masha, het hoofdstuk is dankbaarheid, wijst uit dat dit een van de belangrijkste factoren van geluk is. Dankbaarheid tonen, dankbaarheid voelen, hij is wel echt een van de meest dankbare mensen die ik ken. Dat is, weet je, ik ben met haar op vakantie geweest, dan maak je iemand gewoon 24/7 mee. Ik vind het zo mooi om te zien hoe belachelijk dankbaar iemand kan zijn. Wij logeerden toen in het huis van mijn broertje. Hoe waanzinnig dankbaar zij kan zijn tegenover mijn broertje dat wij daar mochten logeren. En het maakt niet uit wat iemand voor haar doet. Ze drukt haar dankbaarheid heel mooi uit. Op de manier waarop zij zelf heel erg beschrijft dat je het ook echt heel erg kan voelen. Ik denk dat je dat ook wel kan voelen als je haar video's bijvoorbeeld kijkt. Dat is denk ik een van de beste adviezen die je van haar kan opvolgen. Alle artikelen hierover, het waren echt veel te veel. Ga ik op Facebook posten, kan je lezen.
Een van de dingen die zij beschrijft is dankbaarheidsbrieven. Het schrijven van dankbaarheidsbrieven verhoogt je geluk significant en verlaagt gevoelens van depressie. Zit je dus in een niet zo lekkere periode, schrijf dan dankbaarheidsbrieven, zoals Masje het zegt. Als dit je nog niet heeft overgehaald om haar boek te kopen, dan ga ik nog een laatste ding met je delen. Want mijn broertje, die jullie kennen van de Ask Dr. Niche video, nou, dat is een van mijn belangrijkste adviseurs als ik ergens mee worstel. Hij leest echt Harvard reviews en bla bla bla, al die dingen. Hij verwijst mij voor advies naar hoofdstukken van Masje. Ja! Dan moet je in dat hoofdstuk van school, naar school gaan. Daar moet je dat en dat lezen. Daar staat een goede tip van haar. Dat is voor mij het bewijs dat dit echt een waanzinnig boek is. Echt de beste handleiding die ik jou kan geven, ook al was het niet mijn vriendin, om een gelukkig leven te leiden. Koop hem voordat hij weer uitverkocht is. En als laatste wil ik je vragen of je deze video please kan weten door een duimpje omhoog te steken of een duimpje omlaag te steken als je hem niet te nuttig vond. De reden daarom is dat ik best wel veel aan het kletsen ben en misschien over onderzoek. Ik bedoel, het is niet het meest sexy onderwerp of zo. Maar ik vind het gewoon belangrijk om te weten wat jij ervan vindt. En laat me zeker ook weten als je andere ideeën hebt voor video's in de comments. Vind ik ook belangrijk. Voor het geval je nog niet geabonneerd hebt, abonneer je op mijn kanaal. Ik maak elke zaterdag een video en als je geabonneerd bent, dan krijg je de video automatisch binnen. Scheelt ook weer tijd van het opzoeken. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende week. Want volgens mij heb jij echt niet door wat voor impact jij op mij hebt. Elke duim die jij opsteekt, elke comment die jij achterlaat, elk hartje wat je aantikt op Instagram.